Nog steeds worden homo's, lesbiennes, transgender en biseksuelen, afgekort LGBT'ers, niet door iedereen geaccepteerd vanwege hun seksuele geaardheid. 29 juni werd in Utrecht de Landelijke Roze Zaterdag georganiseerd. Een dag die in positieve zin bijdraagt aan de integratie en acceptatie van de LGBT-gemeenschap. Er werd veel gefeest en gedanst, maar ook op andere plekken in de stad werd er stilgestaan bij de acceptatie van homoseksuelen. Zo heeft de Pride Photo Award in het Giftpark een tentoonstelling over LGBT'ers. Jongeren van jongerenorganisatie Jouw Utrecht interviewden voorbijgangers over de foto's. Ik ben Doni, ik ben 16 jaar en we staan hier op het Giftpark bij een paar foto's van Pride Photo Award. En we gaan hier mensen interviewen over wat zij ervan vinden. Kunt u omschrijven wat u daar ziet? Het zijn foto's van, volgens mij, homo's, lesbiennes. Ik zie twee mannen en die zijn hand in hand. Ik zie een man die gewoon lekker zichzelf is en die dat ook durft te laten zien aan de buitenwereld. Ik denk een jongen, gekleed in vrouwenkleding. Een jongen of wellicht een meisje. Of een jongen, ik weet het daar niet, met een afstandsbediening. Ik denk dat ik hier een moeder en een zoon zie. Die zien er eerlijk gezegd niet heel vrolijk uit. Nou, ik zie één foto met een moeder en een zoon. En de andere twee mannen. Zo te zien hoor je bij elkaar. Die houden elkaar hands vast. Kunt u mij zeggen wat u ervan vindt, homoseksualiteit? Iedereen is mens. Maakt me eigenlijk niet uit op wie je valt of wat je doet of wie je bent. Welke kleur je hebt. Maakt me echt niks uit. Iedereen mag toch zijn wie die wilt zijn? Ja, ik heb ook geen moeite met homo's, maar in het bijzonder. Maar dat is even goed als dat ik niks in het bijzonder met hetero's heb. Als ik iemand zie lopen, irriteer ik me daar ook niet aan, laat ik het zo zeggen. In zekere zin boeit het me niet. In die zin dat het allemaal niet uitmaakt of je met jongens of met meisjes samen bent. Of van verschillende geslachten. Ik denk dat het belangrijkste is dat de mensen gelukkig zijn. Ik vind het doodnormaal. Of mannen nou van elkaar houden of mannen en vrouw van elkaar, maakt mij niet zo heel veel heel veel uit. Als je dat wil zijn, dan moet je dat zelf weten. Dat is je eigen keus. Recent onderzoek heeft uitgewezen dat 90% van de bevolking het er mee eens is dat homo's en lesbiennes vrij moeten zijn hun leven te leiden zoals zij dat willen. 30% vindt het aanstootgevend als twee mannen in het openbaar zoenen. En 80% heeft LGBT'ers als vrienden of kennissen. Als u later kinderen krijgt en die worden opeens homo of lesbi, wat vindt u daarvan? Ja, dat is hartstikke fijn voor ze. Dat moeten ze. Ja, het is niet een keuze of zo die je maakt. Dus ik denk dat je gevoelens hebt, net als dat je op een man of een vrouw valt. Dat maakt mij niet uit. Ik denk dat ik verbaasd zou zijn in eerste instantie. Tenzij je het al heel erg aanziet komen op een gegeven moment. Maar als die gelukkig is, dat is het belangrijkste. Ja, dat maakt niet uit. Hij is zoals die is. En hij heeft een peetvader die homo is. Dus daar kijken we niet van op. Echt geen enkel probleem, echt geen enkel probleem. Het maakt me echt niet uit of mijn kinderen homo of lesbisch zouden zijn. Ik heb heel veel positieve gesprekken gehad en dat vond ik wel fijn. Want iedereen moet natuurlijk zichzelf kunnen zijn.